Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la-la. Maar die is van mezelf. Wat hebben we nog meer? Ja, er zijn er nog veel meer volgens mij. Er zijn er wel 100, denk ik. Toch wel het zomernummer, mag ik toch van spreken, van 2009. Als ik in het land kijk wat er gebeurt en wat er overal bij de optredens gebeurt, is het inderdaad een mega zomerhit geworden. Nou ja, het is het fantastische weer ervoor nu. Is het gek hoor. En Wolter, je hebt een nieuwe bijnaam gekregen, hè? Mr. Positivo zeker. Ja, maar goed, ik was altijd al positief hoor. En ja, ik hoop het. Ik hoop dat de mensen positief worden van Shalalala. Daarom is ook shalalala.nl in het leven geroepen. Schrijf al je positieve dingen op. Stuur een bericht, stuur een Twitter. En laat horen wat je voor positiviteit meegemaakt hebt. Hoe ben je op dat idee gekomen? Omdat er te veel narigheid was tot een paar weken geleden. Het wordt allemaal weer wat beter namelijk. Ik hoor weer iedereen een beetje positiever worden. Ja, iedereen was negatief over de economie, over de crisis, over alles eigenlijk. Mensen deden alleen nog maar, terwijl we zo'n prachtig land hebben, we hebben zo'n mooi leven met z'n allen. Tuurlijk is er wat aan de hand en natuurlijk hebben we een zootje shit over ons heen. Maar ik denk dat Nederland sterk genoeg is en vooral de Nederlanders om daaruit te kruipen. En ja, dat hoop ik alleen maar. Als we nu alvast terugblikken op de afgelopen zomer, hoe zou je die omschrijven? Ja, voor mij was de zomer bijna net zo mooi als de Viva Hollandia zomer van vorig jaar. Ik heb ontzettend veel opgetreden en ja, ik heb gewoon ontzettend veel lol gehad deze zomer. De eerste paar maanden van dit jaar waren het ook wat moeilijker en ja, dan relativeer je eigenlijk een heleboel. En des te meer geniet je nou weer dat alles weer goed gaat en ja, het is gewoon top.